Welkom, dames en heren, jongens en meisjes. U bent wederom verbonden met Eurosport, waar wij u een tweede uur laten zien van de demonstratie welke het Russische team heeft gegeven in het Happy Sportcenter in Waregem. De Russen met volle oorlogsterkte mogen wel zeggen. Alle wereldkampioenen zijn aanwezig. Bij de heren, bij de dames en bij de acrobatische sportgymnastiek. En ook de ritmische gymnastiek is aanwezig. En minimaal zien we alleen een Russische kampioen. Hier zit hier boven. Er wordt veel aan sightseeing gedaan in België. Men is er nu eenmaal. Men gaat naar Brugge, men gaat naar Luik. Men bekijkt van alles en heeft er reuze veel plezier. Dat ziet u ook duidelijk. Het is een ontspannen sfeer. En na een show in Brussel zijn er hier nu 3 shows in Waregem. En de zaal zit avond na avond bomvol. Er kunnen 7000 man in deze sporthal. Dat is ongeveer gelijk aan Rotterdam Ahoy. En elke avond een lijnend enthousiast publiek. Het spreekt vanzelf dat er een gedegen warm-up plaatsvindt. Terwijl je even Korpczynski in beeld zag, de wereldkampioen bij de heren. Что такое Европа спорт? Это лучшие гимнасты России. What's the Eurosport? This is the best. We give us the best gymnastic in the world from Russia. En ook Svetlana Boliska. En daar staat nu, als het goed is, Alicia doet niet klaar bij de brug ongelijk. In de vorige uitzending heb ik u verteld dat ze licht geblesseerd is. Ze is de wereldkampioen op sprong. En laat nu haar brugongelijk oefening zien. Een nieuwe opschong. Maar u ziet het al, ze is even een beetje de weg kwijt. Waarschijnlijk was de opschong nog iets te hoog gegrepen. Dit is iets wat we zelden meemaken. Dat is toch ook leuk te zien dat Russische turnsters normale turnsters zijn die ook fouten kunnen maken. Maar dan heeft ze de draad weer opgepakt. Maar u ziet het is niet optimaal. De afsprong. Hier zien we de reuze draai met de hele draai om de lengteas. Gevolgd door de Deltchev beweging. En gelijk doorspringen naar de lage legger. En de show heeft een. En hier het meisje wat in 1989 goud op de vrijoefeningsvloer in Rusland heeft behaald. Het begint direct met een dubbele salto met hele schroef. In de damesturnen wordt het ook wel de Mugina genoemd. Tempo blijft hoog in deze oefening. Normaal zien we nog wel. En ja, daar wordt even een klein beetje uitgerust. Voor de volgende serie. Mooie combinatie. Een tempo salto met hele schroef. Gevolgd door een dubbel flikvlak, dubbele schroef. Slotserie, de dubbele salto. Sterke oefening, een hoog tempo. En hier zult u het zien in deze laatste slotserie. Normaal een dubbele salto, er wordt er meteen uitgestapt door de dames, dat mag ook. Ze presteert het om in één keer volledig in balans te staan. En terwijl we terug zijn in Waregem, staat Elena Zhamatulskaya klaar voor haar oefening met de oepel.
Zij is de junior kampioen van Rusland. En dat is niet niks. Maakte tijdens de gehele tournee een wat gelaten indruk, maar gaat het nu even het tegendeel bewijzen. De pirouette, de lenigheid, de onderdelen met beide handen. Alles kunt u terugvinden in deze oefening. En hoe gewaagd met zo weinig muziek en choreografie. En besluiten zoals het begon. Verrassende oefening. Niet veel mensen durven dat zo te turnen. En hier de nieuwe verrassing. De belofte van Rusland. En dat had ik niet moeten zeggen. Want daar ging ze van de balk af. Alle onderdelen gewonnen op de Russische kampioenschappen. De wereldkampioen Svetlana Boginskaya ver achtergelaten. En om u een indruk te geven hoe zwaar de kampioenschappen in Rusland zijn, de nummer 3 van de wereld, Olga Stracheva, viel van de brug ongelijk en werd 29ste. Ondertussen is Julia na wat aarzelend begin terug in haar ritme. En dan wordt er langzaam toegewerkt naar de afsprong. En ook die is niet helemaal vlekkeloos. Deze balkoefening is even niet optimaal. Het zal waarschijnlijk een stukje aan gebrek aan concentratie zijn. Er is niet zoveel op het spel, behalve dan jezelf goed presenteren. We gaan direct door naar de brugongelijk. Verrassend, een buikdraai voorover. En een jegersalto. Gevolgd door de ginger, waar de benen even uit elkaar gingen. Bang dat ze de leg zou raken. En natuurlijk, dubbele salto van de brugongelijk. De routineuze zwaaien na de afsprong. Dan zien we nog één keer de afsprong. Je ziet dan concentreren, waar moet ik landen? En daar is ze dan, de wereldkampioen. Op balk, met de salto voorover. En direct de loopflikvlak, loopsalto, loopsalto.
Svetlana straalt veel zelfvertrouwen uit. Ondanks dat ze te kennen heeft gegeven niet zo lang meer aan topsport te willen doen. Is vooral geïnteresseerd in ijs, dansen en schaatsen. Maar voor ons is te hopen dat ze nog even blijft turnen. En de Auerbach salto. Een kleine wiebel. Die leeft erg mee en is muisstil, bang dat de concentratie verstoord wordt. En daar is de afsprong en dan mag men laten horen hoezeer men dit waardeert. Eén keer de slow motion, de loopflikvlak, loopsalto, direct gevolgd door nog een loopsalto op de 10 centimeter brede brok. En daar toch een kleine spellingsfout, want die is Lashenova. Daar ziet hij de coach klaarstaan. Er mag bijgestaan worden omdat de acrobatische en vluchtonderdelen dermate risicovol zijn. Dat men geen blessure wil riskeren, ook dat is op wedstrijden toegestaan. En dat was heel leuk. Misschien kunnen we dat nog een keer doen. Slowozen terugzien, een Russen reuzendraai, geïnrokeerd een reuzendraai maken. Misschien kunnen we dat zien. Het meisje is ontzettend lenig. Nee, we zien alleen een afsprong. Dat is jammer. Een normaal typisch heeronderdeel wordt hier ook op de... En Larisa Lukjanenko is het meisje wat stilistisch beweegt, bijna klassiek. Misschien ook met de touw. Ik heb de oefening nog niet mogen zien. Buitengewoon lenig meisje. De spagaten gaan door de horizontaal heen. Dit keer een temperamentvolle oefening. En er is haar dat... Zijn we eigenlijk niet zo gewend vandaag, maar het was heel erg mooi. En we zijn weer terug in Waregem. En direct begint Alicia Dudnik met haar balkoefening. De balk die 5 meter lang is en slechts 10 centimeter breed. Elke keer weer verbaas ik me weer over wat deze meiden op dit toestel kunnen turnen. Men moet acrobatische reeksen laten zien. Een pirouette van 360 graden. Evenwicht. En daar is haar specialiteit, de Arabierschroefsalto. Niemand op dit moment durft dat op toernooien te turnen. Vroeger probeerden de
beroemde Tsabo uit Roemenië het, maar viel daar te vaak mee van het toestel af. Maar Olesia beheerst dit onderdeel als geen ander. En dit is leuk. Vanuit zit een Diamidov draai naar handenstand. Een duidelijk heren onderdeel vanuit de brug. Op de balk geturnd. En daar is de afsprong. De Arabier dubbel flipplak. Drievoudige schroef in een gestrekte salto. En het gaat maar door. Oh, ik zie het één flikvlak en hier kunt u misschien meetellen. Driemaal om de lengte as en weer op de voeten landen. Nou, dit is weer een... Juniorenmeisterin, wie gesagt, der UdSSR. Larissa Lukjanenko, und das macht die Sowjetunion ganz geschickt. Sie nimmt die jüngeren Leute auch mal mit zu einem solchen Wettbewerb, zu einer solchen Veranstaltung, lässt sie auftreten vor vielen tausenden Zuschauern, 7000 exakt hier in Belgien, lässt sie Erfahrungen sammeln. Und das zahlt sich später dann aus bei den großen Wettkämpfen. Larissa Lukjanenko und Jelena Jamtulskaya, die beiden rhythmischen Sportgymnastinnen. Ja, das war es, was diesen Abend in der Happy Sporthalle von Weichheim so interessant, so attraktiv machte. Diese Abwechslung von Sport und Show. Und dazu noch diese Musik, die zum Mitklatschen auffordert, aber die Zuschauer in Weichheim verfolgen, ruhig und wie im Theater die Aufführungen. Eigens auch einstudiert für diesen Abend, Lukjanenko und Jamia Tulskaya. Rhythmic Gymnastics.